allemaal en welkom bij een nieuwe vlog hier op It's Ultrex, de enige echte. Het is woensdag vandaag en nog één dagje en dan is het voor mij vakantie. Gelukkig eindelijk even een maandje lekker rust. Doe maar wat ik zelf wil en lekker uitrusten en leuke dingen doen. Een leuke maand wordt het, de decembermaand. Ik heb internetproblemen nog steeds en het wordt alleen maar erger en erger. Ik zat er net op Skype en het internet is gewoon zo slecht dat om de haverklap de internetverbinding eruit knalt. Dat ik geen verbinding heb en het is gewoon waardeloos. Ik zit echt te hopen dat snel mijn nieuwe kastje komt en dat ik dan weer gelukkig normaal internet heb. Ik zal even gelijk de kachel even aanzetten. Je moet gelijk even aanzetten. Zet ik gelijk even op 5. Dan wordt het snel warm hier in huis. En het is gewoon waardeloos. Het is gewoon pet is het. Nou, ik ga vanavond denk ik toch even proberen te livestreamen. Ondanks het slechte internet. Kijken of dat het op de PlayStation is. Het meestal wel iets beter als op de PC. Dus ik ga het gewoon proberen. Mocht het niet lukken, dan kunnen jullie even voorlopig een paar dagen niet van mij genieten, helaas. Maar moet ik even wachten tot mijn nieuwe kastje binnenkomt. En dan zal alles beter verlopen. Nou, ik ga dadelijk even lekker een hapje eten. Het is inmiddels 5:30. En ik ga zo even een hapje eten. Vandaag weer lekker gewerkt. En vandaag weer met mijn oude collega Francie gewerkt. Was hartstikke gezellig. Een paar dagen heb ik eventjes wat anders gehad. Misschien die andere werkzaamheden doen. En dit vandaag en morgen zit hij nog bij mij. En, hij heeft dezelfde datum vrij als ik. Dus hij is ook morgen voor het laatst. En dan is het voor hem ook vakantie. Het is koud buiten. Ik had echt frissies. En het is al lekker donker. Ik moet nog steeds de kerstverlichting even doen. En ik moet de vlogs bijwerken. Ik heb die van zondag hebben klaar. Die moet ik even online zetten. En dan ga ik aan de maandag, dinsdag en de vlog van vandaag beginnen. Om die in orde te maken. En dan dus loop ik weer bij. Boven is het lekker een lekker herrie. Meneer die denkt weer eens niet aan zijn eigen. Daar heb ik altijd één remedie voor. Of ik zet de televisie altijd keihard. Dan stopt hij er vanzelf mee, die idioot. Of ik stamp even keihard, maar dat heeft meestal geen effect. Meestal is het beste effect gewoon even de televisie lekker keihard zetten. En dan hoor je hem meestal de rest van de avond niet meer, die zuurpruim. Ja, meneer die is nog steeds lekker eigenwijs. Jullie weten het, een half jaar geleden had ik er ook al een hele vlog aan ingewijd. Ga ik nu niet doen, heb ik nou geen zin in. En ik ga gewoon lekker nog even lekker 2 dagen lekker uitzingen op. Ik ga nog even lekker 2 dagen uitzingen. Want dan kan ik lekker aan mijn vakantie gaan beginnen, jongens. Ik heb er echt zin in. Er gaan een hoop leuke dingen gebeuren. Dus hou mijn kanaal zeker weten in de gaten. Ik ga nog eventjes hier wat dingen doen op de computer. En dan spreek ik jullie allemaal dadelijk weer als ik gegeten heb. De groetjes en tot zo. Zo, en het is bijna 6:30. Ik ga even een hapje eten. 6:50. Ik ga even een hapje eten. En dan ga ik zo even nog even lekker Grand Theft Auto streamen vanavond. Ja, tja. Ik moet even mijn schoenen pakken. Even mijn schoenen pakken. En dan ga ik even lekker een hapje eten. Nog eventjes. Ik ben de 200ste vlog even aan het uploaden. Dan ga ik dadelijk. Ga ik dadelijk beginnen met de andere vlogs van deze week, dinsdag en maandag en dinsdag. En dan is dat ook weer allemaal gedaan. Dan loop ik weer lekker bij. Ben ik weer lekker bij in ieder geval. En dan heb ik het lekker rustig. Ik laat het af en toe gewoon te ver laat ik het oplopen. En dan kom ik achter, hè. Dan kom ik achter. Dus ik ga het gelijk maar even de jongens ook even eten geven. Dribbel echt heerlijk. Prins heerlijk in zijn mandje. Oh, dat vind hij zo lekker, hè. Drippie, een boquito. Hoor mij nou, zeg ik boquito tegen Dribbel. Hallo.
Oude poes, kom eens hier. Oude sterrenlurenpoes. Kijk, daar heb je hem hoor. Oh, wat is dat nou allemaal? Wat is dat nou voor gekke camera? Oh, daar heb je Dribbel hoor. Oh, dat moet Dribbel ook. Dribbel. Dribbel. Zo, nou, dan gaan we even appie eten. Ik zal zo eens even mijn jas onttrekken. En een dikke sjaal en een muts op. Want het is echt fucking koud is het. Brr. Ik zal wel de rotte blauwbek. Hè. Gelukkig ben ik bijna lekker vrij. Hoef ik een paar weken niet in die klote kou te gaan staan. Zo, even mijn jas aan. Even mijn jas aan, mijn mutsje op. En dan heb ik even lekker de boteletten mee. Kijk, ik heb een boteletten gehad. Voor mijn werk, kijk. Een boteletten. Zo. Kijk. Een lekkere boteletten. Maar ik lust geen boteletten. En ik doe al een aantal jaar, nou ja, een aantal jaar, sinds dat ik bij dit bedrijf werk, doe ik de boterletter lekker aan mijn moeder geven. Mijn moeder ook nog wat. Oh ja, ik moet met de auto, dus ik hoef helemaal geen mutsje eigenlijk op. Ik ga even met de auto, want ik moet dadelijk even een ding cola, een tray cola meenemen. Mijn cola is bijna op. Dus ik hoef helemaal niet meer door de kou heen. Ik stap gewoon dadelijk lekker in mijn autootje. En dan rijd ik eventjes lekker naar mijn moeder toe. Nou, ik ga even hangen. En na het eten spreek ik jullie wel weer. Hè. Tot zo. Zo, het is inmiddels 11:30. En ik ga naar bedje, jongens. Ik zal jullie even op de hoogte houden. Of vertellen wat ik allemaal vandaag gedaan heb. Ik ben al een heel stuk verder in mijn vlogs. En ik heb nog even een leuk Skype gesprek gehad. Met onder andere Michael, Joost, Ramon en Tatjana. Was echt super gezellig. Hartstikke leuk. En ja, jongens, dat moeten we vaker doen. Echt super gezellig. Ja, het is echt jammer dat we niet dat ik niet kan livestreamen. Al zou ik zeker weten een livestream opgenomen. Maar momenteel is het internet nog niet goed genoeg voor livestreams. En ja, jullie weten het, ik moet even nog een paar dagjes wachten. En dan kan ik weer gaan livestreamen. Nou, ik ga zo naar mijn bedje toe. En nog één dagje. En dan is het zover, jongens. Dan ga ik mijn vakantie vieren. Mijn welverdiende vakantie. Waar ik zo lang op heb zitten wachten. En ja, ik heb een hele hoop leuke dingen. Planningen heb ik. Ik heb trouwens dankzij Michael weer een nieuw idee gehad om dat ook eens te gaan filmen. Dat lijkt me ook hartstikke leuk. En dat kunnen jullie natuurlijk op dit kanaal zien. En ik ben zeker weten van plan om daar naartoe te gaan. En om daar ook een keer een leuke vlog van te maken. Dat allemaal met dank aan Michael wil ik ook zeggen. En ja, ik ga lekker naar mijn bedje toe. Ik heb het al gehad. Ik moet enorm nodig naar de wc. Dus ik maak het niet te lang. Morgen wil ik wel weer een livestream opnemen. Ja, Joost en ik wouden een livestream opnemen. Maar ja, het was eigenlijk zo gezellig op Skype. Dat het er eigenlijk niet van gekomen is. En ja, heb ik even lekker gewoon even een lekker babbeltje gemaakt. Met mijn vrienden op Skype. Zonder livestream, zonder dat mensen mee zitten te kijken. Gewoon gezellig. Lekker even over van alles en nog wat. Even ouwe hoeren. Een beetje. Dat is ook wel eens leuk om te doen. Nou, Ramon die is ook eerder vrij. Dus ik heb ook al aan Ramon gevraagd. Of dat we een paar leuke dingen kunnen gaan doen in de vakantie. Dat ik een paar leuke vlogs met Ramon ga opnemen. Dus ik hoop ja, dat dat inderdaad ook gaat gebeuren. Ik denk het wel. Ramon is ook altijd wel, vindt het altijd wel leuk om met me mee te gaan op pad. Voor leuke locaties om leuke video's op te nemen. Dus jullie zullen Ramon denk ik de aankomende weken
ook een paar keer in mijn vlogs tegenkomen. Waar je Joost Ramon trouwens ook tegenkomt. En ook natuurlijk Joost. Dat is aanstaande zaterdag. Dan is er weer een nieuwe wedstrijd van Feyenoord. Feyenoord moet het dan opnemen tegen Vitesse uit Arnhem. Voor de competitie. En daar zal ik natuurlijk uiteraard mijn camera meenemen. En ook een leuke vlog van maken. Dus die vlog die kunnen jullie aanstaande zaterdag is dat. Ja, aanstaande zaterdag zullen jullie die zien hier op dit kanaal. Ik heb nog een heleboel programmaboekjes trouwens. Misschien wel leuk. Misschien wel een leuk idee. Hebben jullie interesse in een programmaboekje van Feyenoord? Ik heb er nog een hele hoop leggen hier. Waaronder deze. Daar heb ik er een paar van liggen. Een stuk of... Even kijken. Daar heb ik er 4 van. 5 in totaal, maar 1 hou ik er zelf. 4 programmaboekjes Feyenoord. Wacht eens even. Ik heb er nog een paar van Ajax. En ik heb er een paar van de wedstrijd van VVV afgelopen. De laatste wedstrijd was dat. Hebben jullie nog interesse in boekjes? Laat even een berichtje achter in de comments. En dan ga ik denk ik even een keer een loting doen. Dat is misschien ook wel leuk om te doen op mijn kanaal. Kunnen jullie een boekje winnen. Een programmaboekje van Feyenoord. Ik heb er zoveel liggen, dus misschien wel leuk om te doen. Voor mijn kijkers. Als jullie interesse erin hebben. Voor de rest heb ik niet veel meer te melden. Ik heb echt een hele leuke livestream gehad. Of een leuke chat gehad. Geen livestream, maar een leuke chat. En ik ben zat jongens. Het is 11:45 en ik ben best wel moe. Dus ik ga hem hier bij deze neerleggen. En dan zou ik zeggen, vonden jullie deze video natuurlijk leuk? Tuurlijk, uiteraard vonden jullie deze video leuk. Doe even dat blauwe duimpje de lucht in. Als je nog niet geabonneerd bent, dan zou ik zeker weten abonneren op mijn kanaal. Aankomende maand, zoals ik al een paar keer gezegd heb, komen er leuke vlogs. Dus abonneer zeker weten op mijn kanaal en druk op dat belletje. Dan krijgen jullie een melding elke keer als er een Grand Theft Auto, Microsoft, hoe heet het ook alweer? Minecraft. En Train Simulator, wou ik zeggen. Microsoft Train Simulator, nou, dat is wel heel erg lang geleden. Ik bedoel natuurlijk Metro Simulator. Dan krijgen jullie in ieder geval melding als er weer een nieuwe livestream is. Ja, dat is best wel leuk is dat. Dus abonneer zeker weten op mijn kanaal. Er komen echt hele leuke dingen aan. Dus zeker een aanrader. Iedereen de groetjes van deze kant, ook van... Bokitootje en van Dribbel. En dan zie ik jullie uiteraard natuurlijk morgen weer bij een nieuwe vlog. Morgen komt er uiteraard weer een nieuwe vlog hier op mijn kanaal op It's Ultrax. Ik zou zeggen allemaal de groetjes. En dan zou ik nog zeggen doedels. Vreselijk. Je doet de eerste vijand niet aan. Doei punt. En skabadi, skabadoe, skabadabadoe.